Wat leuk dat je me sjoggen op deze bijzondere dag naar weer een podcast van de Frieske Vlogger. Seizoen 2 en we zijn inmiddels al bij de derde uitsturing. Vorige keer een hele mooie aflevering natuurlijk met de regisseur van Lulk. Maar je hoort op 1 april. Ja, mag ik toch wel zeggen, ze hebben een hele bijzondere gast. Een ongelooflijk bijzondere gast. Ik moet eerlijk zeggen, ik ga al... misschien al jaren bezocht om met deze man, wat is een man, om met deze man te praten. Want ik ga zoveel vragen aan hem. Het is ongelooflijk, want ja, lik even, want het is een mystery guest natuurlijk, dus lik even een beetje proberen wat te vertellen, zodat je in ieder geval rieden kennen wat het misschien is. Binnen in 1984 in Dokkum. Had zijn jeugd teruggebracht in Huddegriep. Daarna verhuisde naar Veenwouden. Had voor verschillende nice-platforms onder oren werken. Omroep Friesland noem ik, Woordnet. Voor mezelf voor de Louter Krant, ook het goed begrepen heb. Ja, ongelooflijk veelzijdige figuur. Hij doet van alles. Had samen met een van zijn beste maten een reclamebureau op het stuit. We hebben er al je leuke dingen docht. Onder oren een vrijwilligerscampagne voor de provincie Friesland werd ze nog met douane binnen. Dus het is echt een hele bijzondere gast. Je zit ook wel heel nieuwsgierig wijzen. Ja, waar is nou deze hele bijzondere gast die we schenken hier bij de derde aflevering van seizoen 2 van de Frieske Vlogger. Ik hou hem nog even in spanning. Want wat kan ik nog meer vertellen? Want je hebt ook nog aan het rieden natuurlijk. Hè? Dan, wat zou er nog meer te vertellen wijzen over deze man? Ja, dat is een goede vraag. Ja, nee, ik ga verder niks te vertellen. Laten we maar gewoon interviewen hier. Heb ik dat? Laten we gewoon beginnen. Ik ga op een mooie vragen hier in mijn boekje zetten, zodat ik hem een paar goede vragen stellen kan. Al moet ik wel eerlijk zeggen, misschien dat deze persoon wel een van de makkelijkste personen voor mij is om te interviewen, want ik ken hem namelijk ongelooflijk goed. Ja, maar ik begin maar gewoon met de vraag. Ja, Eduard. ja, bijzonder toch, hè? Dan weet je dat ze in ook wel zitten. Ja, mijn eerste vraag is eigenlijk, hoe kwam dus toen op het idee van de Frieske Vlogger? Want ja, feitelijk best dus mijn geestelijkheid. Dus ik ben echt heel benieuwd, hoe is dat aan best? Ja, goeie ondermeester. Ik ben Eduard Rekker inderdaad, de geestelijkheid van de Frieske Vlogger. Toen vrees me natuurlijk van, hoe kwamen ze dus op het idee van de Frieske Vlogger? Nou, ik moet eerlijk zeggen, dat is eigenlijk net al in de bij mij kwam. Ja. Ik had het betocht samen met mijn business partner, om het zo maar te zeggen, Bart Volbeda. Toen we dit bedrijf begon, Agoeie, misschien kerst het wel. Nou, kerst het vers, want toen ben je zelf aan het werken, dus zo vreemd best net koest. Hè. Dus in principe die broodheer binnen. Dus dat zou heel apart wijzen natuurlijk. Maar goed, toen we, ik denk, nou, zien je hier alweer in begon met het bedrijf. Toen wie ik zelfs al dwaande om te vloggen. Maar op een gegeven moment zijn we van, ja, maar als we dit nou in ons bedrijf gaan willen, in toen nog een hele oornaam Nootsenburg Agoeie, dan zijn we daar wel een soort van concept voor bedenken maken voor het hele vloggebeuren. Want we toen nog wat los aan. En toen hebben we, nou misschien had Bart over elkaar, dat ze me zo kennen, dat hij zei dat van, nou, dan, omdat het in het Fries is, dan kiezen we gewoon voor de Frieske Vlogger. En ja, toen best toen eigenlijk ontstaan. En hebben we echt zijn van, oké, we bedenken een Frieske Vlogger die alleen maar in het Fries vlogt. En ja, die dus hoe het ding vertelt, die er mij maakt of Tjin komt in, nou ja, in dit geval vaak in Ljout, omdat we daar maar eens kantoor zitten. Het idee wie ik dat de Frieske Vlogger hele volle leren koer van video in elk geval en van hoe je een platform opbouwen moet. Zodat we voor ons bedrijf ook heel veel kennis opdwansen van hoe werkt dat nou op het internet, met YouTube en met alle socials, zodat we dat misschien ook wel broeken koen of kennen en wat we nou dus ook broeken kennen in uw bedrijf. Dus er zit wel een heel duidelijk idee achter het idee van Frieske Vlogger. Hè? Was toen dus best. Bijzonder antwoord, Eduard. Dat mag ik zeggen. Dit is wel, dit hier ik ook net al even verwachten. Hè? Dit gaat het jippen dan ik misschien zelfs wel tinken kent hier. Maar als ik het goed begreep, dan die is dus eigenlijk de Frieske Vlogger had betocht eigenlijk min of meer eigenlijk wat voor die cells. Toch? Nou ja, van mijzelf, zoals ik al zei, we hier dus een bedrijf, dus dat wie natuurlijk, ik net al linnig, dat wie natuurlijk
met Bart. En we dienen het inderdaad wel deels eerst voor uzelf om dus te leren. Dat we echt wel het idee erachter. Al in een gaandeweg kom je natuurlijk wel achter dat je toch een connectie krijgt met jouw publiek en achterban. Dat dan verder gaat dan alleen nog maar het leren alleen nog. Dat je echt zegt van oké, wat we nou doen met deze video's, daar kom ik echt, ja, logisch natuurlijk, maar daar kom ik echt mensen op al die daarop reageren en die ik gewoon echt een gevoel bij haar. En daar heb ik wel heel veel van geleerd. Want soms dacht ik zelfs wel eens van de Friese vlogger, die maakt juist leuke grapjes mee. Dan heb ik ook een soort van sketches te doen. Ja, dat vonden mensen eigenlijk helemaal net zo leuk eigenlijk, die sketches. Ze gewoon eigenlijk meer toch wel een serieuze interviewer had, die gewoon zelfs net een grappig wezen wil, maar die de meesten die er interviewt, dat die eigenlijk echt, net per se grappig binnen, maar wel het bijzondere gedeelte binnen van het geheel. Hè? Dus ik hoorde zelf net grappiger of leuker of bijzonderder of weet ik wat te wezen dan de meesten die ik interviewde bijvoorbeeld. Omdat ik wel zeggen, in het begin van de Friese vlogger, wie dat straatpraat net precies, die net centraal. Dat is eigenlijk gaandeweg in dat ze groeit. Zo in het begin wie de stoel dan als de Friese vlogger volle meer eigenlijk gewoon volle meer namens mij als een soort van vlogger. En later kwamen we erachter van wat de mensen gewoon heel leuk vinden is die interactie. Dus die interactie hebben we steeds meer omheen. Hebben we echt een beetje om die knappen draait steeds maar. Du hast misschien een tune maar achter in je reg, hast een paar knappen. Dan kunnen we draaien, meer interactie. Nou, dan kreeg je dus meer interactie. En dan maakst je weer meer zulke soort video's. Wat voor voorbeeld is het eigenlijk om me te creëren, zeg maar zeggen. Op waar ben ik eigenlijk geïnspireerd? Waar ben, doe best dan mijn geestelijke vader, maar waar ben dan eigenlijk mijn geestelijke voorouders, om het zo maar te zeggen. Ja, als je de Friese vlogger, dat mag zo sabben, dat is een soort van amalgaam, ook het zo nemen mij. Het is een amalgaam van personen eigenlijk die in je stad binnen. Doe maar sabben, doe best een soort van computer. Waar alle jaren verschillende dingen in stad binnen. Dat is een beetje van mezelf natuurlijk. Een beetje, short als een soort van gerecht. Maar het is een soort van ingrediënten zoals Louis Theroux, Frans Bromet, een lied snufje Man bij het Hond misschien. Een beetje Heer, een beetje Werner Herzog. Ik weet dat is een regisseur uit Duitsland. Als Duitsland, ja. En wat we daar bijvoorbeeld van mij kregen van die man is bijvoorbeeld van eerst film je, daarna taststemming vrij. En dat zegt ook heel goed waarom in dat Kappelhof fragment inderdaad. Die weer in Ljout. Dat we echt van we gaan eerst filmen en hij vreden nog wel eens om taststemming. Nou goed, dat had zelfs ik wil, dat wist erbij natuurlijk aangezien doe best een Friese vlogger. Als natuurlijk wel vernaam dat wie dan wel weer dat er aan hast u de hand, hè? Ja. En wat ik wel even nieuwsgierig vind ik om te vragen eigenlijk van, is het eigenlijk belangrijk? Hè? Is het, of zou ik eigenlijk zeggen, maar natuurlijk aangezien de Friese vlogger ben, ik wil zeggen maar dat wichtig. Is het nou eigenlijk wichtig, hè? Een vlogger in de eigen taal? Ik vond het wel heel belangrijk om een vlogger in de Friese taal te hebben. Omdat het Fries me het meest onder het hart leidt. Hè? Het Fries is echt wel mijn taal. Ja, dat had gewoon, dat spreek ik al sinds hier en daar natuurlijk. Dus dat vond ik eigenlijk wel heel belangrijk. En natuurlijk ben heel veel mensen wat roteerd west die echt zijn van, goh jongen, doe je hem dat alleen maar in het Fries, hè? Want wie sturen die natuurlijk gewoon. Maar doe je hem dat alleen maar in het Fries, want mijn Engels is natuurlijk een vol grotere doelgroep. Maar ja, de Massabasjen, dat is misschien wel zo. Maar als je in het Engels begint te vloggen, dan had je natuurlijk een volle grotere concurrentie natuurlijk, hè? En wij gisteren ook vloggen. Dus dat het Fries kwijzen moest, dat wie voor u eigenlijk wel gelijk wel duidelijk. En natuurlijk omdat we de Friese vlogger nemen. Het is wel heel vreemd natuurlijk over de Friese vlogger hier, die dan vervolgens een hele andere taal praten. Zo, hè? Ik kan je voorstellen misschien. De Friese vlogger die Duits praat. Dat zou ik heel vreemd vinden. Dus het is echt wel, als de bestuurs van het reclamebureau, dan zou ik wel zeggen van nee, dat is een duidelijke keuze geweest. Ja, maar ook er even op inhekje mij. Doe haast me dus makken. Maar wat is die doel nou eens met me? Ja, wat is nou een grotere plan om me heen eigenlijk? Hè? Ik zit direct maar wat te doen, maar als het nog grotere plan. Ja, doe zij dus telkens dat ik die maken ha. Eduard had die maken, maar zij is het net. Hè? Dat ben Bart en Eduard had die samen maken. Klinkt een beetje raar misschien, hè? Want twee mannen kennen natuurlijk geen band ha natuurlijk, maar twee mannen kennen blijkbaar wel een vlogger ha. Hè?
het is bijzonder dan net. Dus wat is dan uw doel met die? Nou ja, doe maar Sabatiën, doe best eigenlijk onderdeel van een groter masterplan. Wat is dan het grote plan, is die afvregen? Nou, dat zie ik je krijgt even uit de doeken als het even haast. Het doel is eerst om de Friese vlogger eerst heel groot te maken. Daar hebben we nou met waan. We zijn echt iets begonnen. Hè? We begonnen echt met nul volgers, et cetera. En nu zitten we al flink opschatten voor de verschillende platforms. En dan was Sabatiën. In Friesland werkt het zo dat bijvoorbeeld Omroep Friesland die had een licentie. Hè? Dus die had dan voor het zien hier, maar die bijvoorbeeld de Friese programma's uitsturen van de regionale omroepen. Nou hebben we eigenlijk het idee opvatten dat we zeggen van, nou, hoe lang rent die licentie nog? Ik meen nog iets van, ik zou hem wel loge. Hoe laat kunnen wij? Waar dit was stuurt het? Ja, dat stuurt hier dus. Ja, ik zal het even zien. Ja. Sorry, weer een online, maar doe maar dit sasjen. Uw masterplan is dus om uiteindelijk Omroep Friesland net zozeer oer te nemen, maar om de licentie oer te nemen. Dus dat de Friese vlogger eigenlijk gewoon het kanaal werd van Friesland. Zo mag het beginnen. Nee, dat is het masterplan. Ja. Dus ook het goed begrip, dan ben je dus eigenlijk onderdeel van een groter masterplan. Om maar even niet, net goed Fries te zeggen, maar ja, dat zei ik correct. Hè? Doe best onderdeel van een groter masterplan. Hè? Dat die echt wel dat hier kan zijn. Hè? Dat mag dan goed luisteren. Hè? Ik snap het wel natuurlijk. De hele dag een interview is net altijd even makkelijk. Maar goed, een groter masterplan dus. Ja, dus ik hoop dat het een beetje blieft van wist. Want dat is wel iets. We hebben met waan er binnen. We hebben dan van hopen dat dat echt wel gebeurt niet. Nou ja, als ik het zei, hè, dan denk ik eigenlijk van, ja, wat bist u eigenlijk een visionair, Eduard? Echt, ja. Dit wist ik helemaal net van die. En ik vind het eigenlijk wel heel noffelijk om dan onderdeel te wijzen van dit gruttere plan dat je dus hast. Maar, dit gaat natuurlijk een beetje over uur nou, maar wat betekent het nou eigenlijk voor het publiek? Want er bent ook al mensen die show je naar en die volgen je het en ja, wat had hier eigenlijk al onder? Ja, ik snap dat is het vreemdste, want dat is natuurlijk iets wat we hier eigenlijk heel net zo bot benemen. Het gaat heel bot over u's, ik, dit en dat. Eduard, misschien is het een beetje de microfoon wat dichter bij die snater, man. En het publiek komt er misschien een beetje bekaaid van hoe ze kennen. Ja, ik denk dat voor het publiek gewoon echt betekent gewoon dat ze gewoon de komende tijd gewoon hoe noem je dat? Dat ze gegarandeerd gewoon goede content krijgen de komende tijd. Hè? Dat we gewoon dat zie je gewoon net zwaar aan hoe we het maar zien. Hey, komt er nog wel goede Friese content op de socials of op YouTube of noem maar op. Nee, dat komt er gewoon. Omdat we dit grote masterplan wat dus nog in ieder geval 8 jaar wordt voordat we überhaupt er binnen, zullen we de komende 8 jaar gewoon echt dus publiek zo goed mogelijk verzorgen moeten. Hè? Dus dan mag het een beetje beschenen. Het publiek, hè, waar toen dan feitelijk die contact mee had. Ja, dat is ben gewoon echt een beetje die was graag in de watten lezen. Hè? Want zonder hun hier ten eerste gewoon net zo groot worden kent. Dus we moeten, misschien kan je het even doen, maar misschien kan ik het zelf ook wel doen. Publiek van de Friese Vlogger, bedankt dat je hem zo man macht naar de Friese Vlogger show al hier. Want dat is een onderdeel van het succes. Ik zei het nog maar even namens hem, want ik denk zei het maar even gewoon. Hè. Dus ja, dat publiek dat is gewoon hartstikke wichtig in dit verhaal. En ik hoop dat ze nog lang bij u blijven. Dat wist ik helemaal net. Ik deed maar gewoon mijn ding als de Friese Vlogger. Ja, doen wij op stritten. En ja, ergens wist ik natuurlijk wel dat het wel grutters weer, maar zagrut? Nee, ja. Ja, nee, dat ik gewoon, dat ik gewoon zeg. Ik snap wel dat het voor die misschien net helemaal duidelijk is. Doe best natuurlijk gewoon een uitvieren van het plan. En leven ik maar samen nemen, zoals het is. Als we graag willen hier, dat is toen meer verstaan hier, is die wel een holle van hinder jongen natuurlijk, want die had een grotere holle, die kan beter tanken natuurlijk. Hè? Dus dat is voor die net per se het ding natuurlijk. Nee. Ja. Nee. Bijzonder. Ik denk net dat ik het bedenken kent hier. Jeetje, maker. Eduard. Fijn dat we dit gesprek zo vieren kennen. Hè? Ja, nee. Alsjeblieft natuurlijk. Hè? Ik bedoel, zonder u's wist u er natuurlijk net west. Hè? Dus dat is hartstikke goed. Hè? Fijn hè? Hij is echt een hele fijne vent. Geweldig. Ja.
Steeds ik al, heel geweldig. Oh, ja, maar waarschijnlijk had je dat dan... Ja, ik het van die... Ja, oh. Maar waar komt het dan bij geweldig? Kan je het misschien nog even vertellen? Geweldig, ja. Geweldig. Ja, dat is goed als dat vreemd is inderdaad. Want dat is natuurlijk wel echt een van de... Ja, hoe mag ik het zeggen? Van de catchphrase noemen ze dan in mooi in het Engels natuurlijk. Hoe ben ik daarop kwam? Nou, dat is inderdaad wel een grappig verhaal. Ik moet zeggen, dat komt van uw mem. Uw mem, die zei dat. Die zei altijd een beetje... Hoe ik het altijd bezeggen? Een beetje op het dreunen. Oh. Dus zei van, dat vind ik geweldig. Echt geweldig. Dat vind ik geweldig. En toen jij had een peken en ik zei het een peken. Nee, zei geweldig. Geweldig. Ja, toen dacht ik van, maar dat is toch geweldig. Ja, toen begon ik het zelf een game te season. Dus eigenlijk is het net iets per se het mooiste Frieske woord, denk ik. Geweldig. Maar het werkt wel goed, want mensen onthouden het wel. Dus ja, dan is het goed, denk ik, toch? En er ben wel mensen geweest die had bezocht te kopiëren, maar kon eigenlijk nooit echt... zei het geweldig als geweldig produceren. Ik weet nog dat Emiel, die kwam op een gegeven moment op prap mee. Monsterachtig. Ja, echt leuk natuurlijk, maar net zo geweldig als geweldig. Zo. Ja, dat wist ik dus net. Nee. Zo blijkt wel, dat zijn hele volle dingen die ik dus net weet. Maar doe wel. Ongelooflijk, hé. Nou, dat is toch, mooi verhelderend Pathesa. Dankjewel. En daarmee ben we aan het einde komen van aflevering 2 dus van seizoen 12 van de Frieske Vlogger podcast. Een hele bijzondere aflevering dit natuurlijk. Ik hier het zelfs ook nooit betekend dat dit nog plakvinden kennen zo. Hast nog vragen, binnen er opmerkingen of iets dergelijks? Laat even een comment achter. Of stuur een mail naar info@defrieskevlogger.nl. Hast nog suggesties bijvoorbeeld ook voor mensen die willen interviewen, Matten? Zet het je ook even onder in de comments. Dan kunnen we daar misschien wel op ingaan en dan kunnen we die gasten regelen. Van nu wens ik je nog een hele noffelijke 1 april en tot de volgende podcast.